Het klinkt natuurlijk mooi, hè? Dat van die engelen en die grote vreugde. Maar het begon wel even wat anders, 10 jaar geleden. 2 vluchtelingen waren door de overheid gedwongen op weg te gaan. Ze gingen terug naar het land waar zij vandaan kwamen. De terugkeerprocedure was ingezet. Ze gingen naar Bethlehem. En het was geen stille nacht. Want ze waren op de brommer. Jozef had een goed salaris, hoor. Maar hij moest wel sparen. Want Mary was zwanger. Dus zo knetterden ze samen door de nacht. Jozef reed en Mary zat achterop. En toen ze 1 keer in Bethlehem aangekomen waren, toen was er geen AZC meer open. Alles was vol. De hotels, de herbergen, nergens was meer plaats. Tot ze bij die ene herberg aankwamen. En dat was uw herberg, nietwaar? Zeker wel. Ik vertelde ze dat er geen plek was. En dat was echt zo, hè. Versta me goed. Ik heb niks tegen buitenlanders of terugkerende asielzoekers of zo. Helemaal niet, hoor. Maar ja, mijn melkherbergje was helemaal vol. Dus ik verwees ze naar mijn stal. Ja, wees nou eerlijk. Ik kan een zwangere vrouw toen niet zomaar buiten laten zwerven? Op straat laten slapen dan? Wel, nee, joh. Ik had gewoon geen zin in al die troep in mijn chique herberg. Nou ja, mevrouwtje. Dat kleine moment van naastenliefde heeft mij wel... heeft me geen windeieren gelegd, zo te zeggen. Helemaal niet. Want iedereen wil toch in die stal slapen waar Jezus is geboren. Hè? Dus, ja. Ik heb wat bijgebouwd. Uitgebaat, zeg maar. Hè? Jacuzzi naast de stal. Wellness, fitness, spa. Het gaat goed. En het blijft maar lopen. Dus ik heb een hele keten opgezet. Holy Stable. Maar ja, dat Jezus dan op meer plekken geboren is dan jij in de stal, dat hebben die toeristen helemaal niet in de gaten, joh. Het gaat goed. Ik zit er warmpjes bij. Ja, vette bolide onder mijn kont. Elke ochtend een champagne-ontbijtje. 2 of meer. Hij komt goed aan. Niks te klagen. Ja. Dus als ik het goed begrijp, dan bent u binnengelopen door een zwangere vrouw in een stal te zetten. Ja.